Javier Guzman! Maar kan u dan van de gepocheerde zalm zeg maar een knakworst maken? Op een bedje van appelmoes. Sitsitsu heet het. En dat is een combinatie tussen een denk- en een vechtsport. Dan komt ineens de gedachte bij je op om te gaan trainen. En daar vecht je dan tegen. Mag ik 3 bier, 4 vodka en een spa blauw? Zal ik er een dienbad bij doen? Nee, ik zuip het hier wel op. Dit is waar gebeurd. Nogmaals, stonden er 5 marechaussee voor me met getrokken wapens. En ze blijf staan, je staat op de no-fly list! Trouwens, ik vind je programma's hartstikke leuk. Je moet een boot bouwen. Er moeten allemaal dieren op, hè. God komt uit Twente, dat weet heel weinig. Ja. Ja, weet je, ik vond het zelf ook de beste.